De scholeksters zitten elke dag op het dak van het garagebedrijf in Assen. Man heeft het broedkuiltje bijna klaar. En, let op, vrouw legt het allereerste scholekster-ei van beleefde lente. De visarenden zijn nog druk in de weer met bouwen. Er wordt zacht nestmateriaal aangeleverd, want dat ligt beter. Het mannetje grijpt met zijn scherpe klauwen de ene na de andere vis uit het water. Dit fijne exemplaar houdt hij voor zichzelf. Het vrouwtje maakt ondertussen een nestkuil voor de eieren. Man Kerkuil begrijpt eindelijk hoe hij voor zijn broedende vrouw moet zorgen. Precies, die muis die is voor haar en als dank een paring. En terwijl man na een minuut alweer buiten op de tak zit, broedt vrouw verder op alweer 6 eieren. Hoeveel gaan het er worden? Ook de koolmees is er weer bij dit voorjaar. Het vrouwtje broedt op 6 eieren en bouwt verder aan het nest. Het mannetje komt daar nog even een rups brengen. Het kan niet heel lang meer duren voordat er kuikens zijn. En tot slot, groot nieuws. Even luisteren. Piepende kuikens bij de zeearend. Vader brengt een mooie eend voor moeder en de 2 kinderen. Voorzichtig voert moeder de kuikens kleine stukjes vlees. En even later zien we beide koppies boven de rand uitsteken. Kijk, daar zijn ze. Unieke beelden.